van CISO. U bent de zangeres van CISO. Dat klopt helemaal. Wie bent u? Ik ben de zangeres van CISO en wij spelen vandaag hier. Ik hoor een zachte G, hoe kan dat? De zachte G? Of een beetje, ja, ik hoor een beetje een accent. Niet Fries. Nee, dat klopt. Waar kom je vandaan? We komen uit Groningen. Uit Groningen? Ja. Ah, dat geeft niet hoor. Heb je je paspoort laten zien bij de grens? Zo is het.